Jo zit hier maar mooi met deze wien. Dat is wel goed, hè? Het had eigenlijk wel weer wat. Hey, het is, nou zie je het meeste de zee. Hey, anders is het een sletje soms en nu is het wat wilder. Ja, Ja, want je hoorde er wel van? Ja, dat vind ik prachtig. Ja, ja. Ja, van Huddewien? Ja, je hebt er wel wat bij, hè? Ja. Hoe wilder, hoe mooier ik dat zien. Nou zitten jullie hier bij de toiletten, maar gaan we wel eens even echt met de kop in de wind? Jawel, even lekker bij de zeekeurje, hè? En bij de diklons, ja. Ja, en ik wil op dagen dat je hier werkt, dat je dan even de pier op gaat? Nou, dat kan heel enkeltjes. Hey, die tijd krijgen we nou weer, hè? Dat we even ertussenuit kunnen. Maar simmers kan dat net, hè? Dan is het druk. Je hebt er maar een lekker kacheltje bij, zeggen. Ja, nou, die kennen er op het ogenblik wel bij, hè? Je moet jezelf maar wat verwennen, want anders, het is te koud op het ogenblik, hè? En maak je nou ook al de huisjes ken? Ja, dat hiet even de ballons en scanhouden, de hele zaak. Hè? En vind je het mooi werk? Het is wel interessant werk. Het is soms mooi, het kan ook wel eens minder mooi wezen. Dat de meesten wat mopperen of dit of dat, maar over het gehele, ja, wel interessant. Het treft een heleboel mensen, hè? Ja, wat vind je dan interessant of leuk? Nou, die gesprekken, Fransen, Duitsers, Engelsen. Ja, en dan vertellen de meesten vaak ook wel hele verhalen. Hè? Dat, je moet er zelf ook dwaren te praten. En dat doe je wel? Ja. Je leert de taal er ook nog wel wat mee, hè? Dus ja. Een leerzaam beroep? Ja, het is echt... Ja. Goeie! Hallo. Wat ben je ook aan, man? Ik zal even menen. Verder wie menen, dat is nou maar waar. Dus wat moet nou gebeuren? Je wijn, joh? Ja. We hebben het zien hier teruggekocht, dus we zijn al het zien hier aan het verbouwen. En ja, ik leer bij het dan nooit. Maar dat is nou het circus, hè? Ja, dit is nou de gereformeerde kerk van 1890. En in 2000 weer de laatste preek. En toen hebben we het gekocht en sindsdien ben we aan het verbouwen. Dit is waar al in naar inkomt, want die zelf al gelijk vroeg. Daarvoor weer de preekstoel. Je kan hier op de foto boven als je hoe het west is. Het orgelfront hebben we omzetten. En de kroonluchter die hebben we van Marktplaats zou halen. Oké. Maar het orgel? Het orgelfront, de piepen dus. Maar daarachter zit niks meer? Nee, dat is in Berging. En ja, zoiets had net iedereen in een huiskamer. Oh nee. Maar je kan net even een stukje op pingelen dus? Nee, dat wordt niks. Nee. Maar waarom dacht je van nou, ik wil wel in de kerken mee? Ja, je krijgt een keer zijn kamers en we woonden samen bij die en we zagen wat rond en je woont in de buurt. Dus en toen kwam dit te Cape en we hebben een bad uitgebracht. En er waren een trein die een bad uitgebracht en wij in de leegste, of de heegste, dus we gingen hem.
Ja, dan denk je van ja, en nou? En nou ja, juist. Dus dan begin je eerst eens wat plannen te maken. Nou, dan beloek je een architect erbij, want je zit ik maar wembestemming en dat soort dingen. Nou, en dit worden. En wil je dat ik wat religieus van, dat je Samanje? Nou, net oors als oors. Oh. Dat valt mooi.